Drek, maar dat zie je nu ook. Nu gaat het, als je nu kijkt naar de verkiezingen, dan gaat het over wie is een echte Rotterdammer, wie is een echte Nederlander. Waar ik voor strijd is, ik ben een Nederlander met Zeeuwse roots, met Surinaamse roots en ik ben een Rotterdammer. En ik weiger meer dankbaarheid te moeten tonen dan een Linda, Roos of Jessica voor het feit dat ik hier ben. Ik ben God dankbaar dat ik hier ben geboren. Maar ik hoef niet meer dankbaarheid te tonen aan dit land. Dus als ik tegen een bepaald iets ben, dan hoeft men niet tegen mij te komen en zeggen, ja, maar dit zijn onze normen en waarden. Nee. Ik ben ook onderdeel van onze normen en waarden. Ik draag ook bij aan deze maatschappij. Weet je? Dus ik ben ook onderdeel van de Nederlandse identiteit. Ja. En niemand moet mij dus komen vragen, waar kom jij vandaan? Ja, en als ik dan zeg Vlissingen, nee, waar kom je echt vandaan? De vragen die je mij mag stellen is, wat is jouw culturele achtergrond? Wat is jouw culturele afkomst? Want dan kan ik je vertellen over Zeeland. Dan kan ik je vertellen over Suriname, over Paramaribo. Dan kan ik je vertellen over Nederland. Dus dat is mijn culturele afkomst. Is het meer ontwetendheid of is het meer, zo zitten ze in elkaar? Het is tweeledig. Het is onwetendheid en zo zitten ze in elkaar. Er zijn mensen die gewoon niet begrijpen, anno 2026, dat een Nederlander er zo uit kan zien als ik. Tegelijkertijd is het ook andersom. Mijn dochter is wit. In 2026, mensen kunnen niet begrijpen dat zij zich identificeert als een Surinaamse. Want ze ziet er niet Surinaams uit, ze spreekt geen Surinaams, maar ik heb haar wel degelijk meegegeven van je bent Surinaams. Dus al die kleine dingetjes van je eet een roti met je handen. Dus en we hebben wassies inderdaad. En ja, ik ben ook een hele strenge moeder geweest. Ik heb die ouderwetse Surinaamse opvoeding, heb ik toch echt wel voor een groot deel. Ik heb hem gekregen en ik heb hem voor een groot deel heb ik hem doorgegeven. Bij nader, weet je, je leert, men leert. Was je moeder streng? Mijn moeder was heel streng. Als je op een Surinaams feest zit en je tantes zeggen, hey, you know, ik grap naar je maaier, hè? Dan weet je dat deze vrouw is streng. Mijn moeder was streng. Tegelijkertijd terugkijkend, als je een alleenstaande moeder bent met 5 kinderen en een kleinkind, ga er maar aan staan. Ik heb 1 kind en ik heb al zoiets van, oh my god. Dus ik heb gewoon echt wel respect voor de manier waarop mijn moeder het gedaan heeft. Zeker.